Het verlies in de thuiswedstrijd in Eindhoven moest in de uitwedstrijd in Jong PSV voortpoetst worden. Dat weer de gedachte vooral bij Cambuur. En ik moet zeggen, de Ljouters maken er al vrij betiet werk van. Dit uitverdediging is matig van Maxime Soulas, de Franse centrumverdediger van Jong PSV. Die schoot hem zomaar in de voeten van Kevin Schindler en de Duitser werden ze in de basis. Tegemoet met de debuterende Nino van den Beemt. Die witte worden hiermee. Hij krijgt hem ook op een presenteerbladje. En het schot is droeg en pleerst in de hoeken. En na 13 minuten staat Cambuur voor met 1-0 en de Duitser is er wies mee. Het weer de wedstrijd waarin Cambuur een ongelooflijk soort kansen creëren zou. De Ljouters weer een volle beter als Jong PSV. Alleen het allemaal zien, dat zou het grote probleem worden van de Ljouters. Maar net nadat dit paasje komt van Soulas op Lundqvist, die draait prima bij Schindler, dan laat hij hem del naar Gakpo. En Gakpo, ja, dat is de topscorer van Jong PSV en die mist deze kans ik net. En dan is het 1-1. En dan kun je ze staan gewoon denken aan die kans en die Cambuur al die nog missen zo in de eerste helft. Het paasje is prima van Soulas. Het voortdraaien is nog mooier van Lundqvist. En dat stekbaltje dat nou komt, daar is hij. Dat moet direct wezen. Gakpo net in boetespelpositie en die rost hem achter Xavier Maus, de keeper van Cambuur. En dan komen dus die kansen. Van achteruit wordt de opzet dien. En daar is het Roberta. Net boetespel. Ja, dan zit hij 1 op 1. Maar keeper van de Meulenhof. En die mag er toch echt in voor een spitsje. Maar de keeper krijgt er nog een voertje in aan. Roberta, hij weet het zelf. Dit moet gewoon een goal wezen. De vrije trap dan van Robert Schilder op de holle van Steenvoorden. Weer een enorme kans. Weer een enorme kans voor Roberta. En weer weet hij de bal net voorbij keeper van de Meulenhof te krijgen. Dan nog wat hulp van die keeper, Sjurgens van de Meulenhof. Schoot hem Sanna Moleun. Die brengt weer Isaac Calon in stelling. En weer wit de onvaller van Cambuur net te scoren. En zo is het net 4-1 voor Cambuur bij het skoft. Maar 1-1. En dan maakt Cambuur en dat zelfs gewoon rekenen. De genadeloos hier die we net. Oei, dit is wel genadeloos. Dit is Bertalan Koen, de Hongaarse verdediger van PSV. En die rost er Isaac Calon onderuit. Hij krijgt een rode kaart van scheidsrechter Van Herk. En hij kan dus vertrekken. Jong PSV verder met Sieman. Ze parkeren de bus. Cambuur moet geduld hebben. Maar dan komt hier de voorzet van Tyrone Conrad. Het terugkoppen is van Roberta. Dan wordt der Rossi, die het invallen is, vasthouden onder het shirtje. Terug Maxime Soulas, die krijgt ervoor de gele kaart. Maar wat belangrijker is voor Cambuur, en je ziet het onder het gebaar van scheidsrechter Van Herk, hij houdt er een penalty voor. Het vasthouden is misschien lichtjes, maar hij houdt hem wel degelijk vast. Je kan hem dus Jan, weet we ter ophouden. Robin Moleun, de Fransman achter de bal van al halve meter. Hij liet keeper Mike van der Meulenhof kansloos. En zo wit Cambuur 2-1 is echt genoeg. Want ja, Sint-Sieman, dan moet je toch veronderstellen dat ze dat niet meer uit handen joggen. Dat jouwt Cambuur net. Zij winnen met 2-1 van Jong PSV. Het verlies in Eindhoven is voortpoetst.